Een 84-jarige Ljouter is na een botsing met een trein verstoorn. De auto van de man werd bij de spoorhoegang hoe de Oostergouwij scherptroch de trein en 10 meters meesleept. Hoe het ongeluk gebeurde is nog onduidelijk, de spoorbomen werden gewoon dicht. De Pierren van Gaatse B van de Westerreen is keer 2 miljoen euro waarom. 10 van haren binnen Joet onwijzig bij de rechtszaak en oplichter. Voor de rechter had er in die een tajoen. 59 investeerders binnen terug bij oplichten van mij waar 4 miljoen euro. De oud-Ljouter Alfons Catan had mijn school bij een tinkstienpleets van zijn ouderlijk koers in Ljout. De Joodse Catan werd in de Tweede Wereldoorlog als jonkje oppakt door de Duitsers, maar we vrijlitten. Zijn ouders kwamen om in Duitse kampen. Koningin Beatrix iepen het op 22 maart het vernijde provinciehuis in Ljout. Het gebouw, dat 80 miljoen euro kost had, werd al een paar maanden gebruikt. Bij de iepening select een koor van 2000 Fries en een speciaal liedjongen. Joen vannacht kleerde het op, de temperatuur leidt om de 0 graden heen en er is kans op vroegstående groen. Morgen bleef het droog mij geregeld zinnen, het wordt als aan 12 graden.